Curaçao is dinsdagochtend de stroom compleet uitgevallen. Als gevolg daarvan waren veel bedrijven dicht en sloten de scholen eerder hun deuren. Volgens Aqualectra waren er in de afgelopen weken al vaker fluctuaties in het elektriciteitsnet. Dat zorgde dinsdag ook dat er alle machines uitvielen. Gedurende de dag kwam de stroom weer terug, maar Aqualectra houdt een slag om de arm en houdt in de gaten hoe het gaat de komende periode met het elektriciteitsnet op Curaçao. De politie op Curaçao heeft laten weten dat ze streng zullen optreden tegen leerlingen die anderen mishandelen tijdens een haakspelletje dat steeds populairder wordt op scholen. Er zijn al enkele leerlingen hierdoor gewond geraakt en een meisje ligt met zwaar hersenletsel in het ziekenhuis. De politie waarschuwt dat daders kunnen worden vervolgd voor mishandeling. Het cruise-toerisme wordt steeds populairder op Curaçao, dat zei Sam Ayoubi van CPA. In 2019 zijn er 313 cruiseschepen bij Curaçao aangemeerd en in totaal 810.000 passagiers zijn aan wal geweest op Curaçao. Dat is een record voor het cruise-toerisme en volgens Sam Ayoubi gisteren tijdens die persconferentie zal het in 2020 ook alleen maar stijgen. Minister Giselle McWilliam van Economische Ontwikkeling gaf gisteren aan dat toerisme momenteel de belangrijkste sector is van Curaçao. Het is de economische sector die het meest groeit en ook steeds meer mensen een baan geeft. Op die manier redt Curaçao het in moeilijke economische tijden, aldus minister McWilliam. De straf die apostel Orlando Ballantyne opgelegd heeft gekregen in het hoger beroep, namelijk 14 jaar gevangenisstraf, is door de Hoge Raad bevestigd. Hij heeft die straf gekregen wegens seksueel misbruik van 4 volwassen vrouwen en 3 minderjarige meisjes. Kustwacht heeft laten weten dat er tijdens de carnavalsperiode meestal meer smokkeltransporten zijn. In de komende carnavalsperiode gaat de kustwacht daarom meer controleren en patrouilleren met het doel verdachte boten aan te houden. Daarnaast wordt iedereen die verdachte situaties op zee ziet gevraagd de kustwacht te bellen. Dat kan dag en nacht op nummer 913. De Venezolaanse oppositieleider Juan Guaidó is weer terug in Venezuela. Hij maakte een rondreis de afgelopen weken langs verschillende hoofdsteden in Europa en Amerika. Eigenlijk had hij het land niet mogen verlaten van president Nicolás Maduro. Volgens Maduro is Guaidó een marionet van Amerika.